Caparis zit in een drege tijd. Het bedrijf regelt het werk voor mensen die het net in het gewone arbeidsproces werkje kennen. Door de participatiewet worden de taken van Caparis oors en misschien wel minder. Hoe dat mat verschillen menings op verschillende gebieden. Het vakboen maakt het hem leuk hoe de kant die het oplieken te gaan. Dit is een bedrijf wat financieel gezond is, wat niet in de rode cijfers zit. En waarom hebben we het dan niet met elkaar over van we maken gebruik van de goede infrastructuur die we hebben. De kennis en de know-how die gaan we gebruiken en zorgen dat we de toekomst met z'n allen gezond en verstandig ingaan. Dat hoor ik nergens. Er komt nog bij de schorsing van 2 directeuren, angstcultuur en het bedrijf had hem ook net onder de CAO houden. Al die zaken liek je nou bij elkaar te komen. Het boen had het bedrijf onsprutsen op de CAO-flater. De joerduistige directeur en de voorzitter van de Rier van Commissarissen Robert Veenstra wiezen even het boen naar de 2 schorste directeuren als schuldigen. Maar daar is geen sprake van, nevens Lotterman. Als we kijken naar de tijdslijn bij Caparis, dan is daar maar 1 constante factor geweest. En dat is de voorzitter van de Raad van Commissarissen. En die 2 heren die nu geschorst zijn, die hebben het laatste jaar hun stinkende best gedaan om juist dat CAO-artikel en die ontwikkeling van die mensen wel goed op de kaart te zetten. Dus die beschuldiging van Robert Veenstra, die past niet bij die mensen. Die beschuldiging die hoort op Robert Veenstra zijn bord. Die heeft boter op zijn hoofd gehad. Die had moeten toetsen of de CAO goed nagelezen werd. En nu zijn handen in onschuld wassen, dat past hem niet, dat zie je hem niet, dat moet hij ook niet doen. Hij moet zijn verantwoordelijkheid nemen. Justermiddag weer een bijeenkomst van de ondernemingsrie. Ze hebben het personeel op de hichte stelt van haar positie en de problemen. De achterban stiepet de ondernemingsrie en die willen maar 1 ding. We hopen dat op korte termijn ook met de aandeelhouders in gesprek zouden kunnen. En we kunnen ons niet voorstellen dat ze nu niet met ons in gesprek willen. Nevens het vakboen is het noodtijd dat elk zijn verantwoordelijkheid neemt. Maar in het meest. En als je voorzitter bent van de Raad van Commissarissen heb je overal de ingang, kun je deuren openen. En volgens mij moet die eens wat deuren openen, moet de verantwoordelijkheid genomen en gelegd worden waar die hoort. Je moet het Zwarte Pieten stoppen en moet je als serieus voorzitter van de Raad van Commissarissen er nu gaan staan en zeggen, hier stopt het en zo gaan we het doen. En we gaan het fatsoenlijk doen.